Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. There's an answer here if I look hard enough. There's a reason why I always reach for the harder stuff. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hoort weer een 1-op-1 peteer. Komende woorden muziek, maar vooral de stem van Peter Rijn. Ik ken hem als muziekmanager onder oren van de band Broken Brass. Maar hij is programmeur. Hij is intussen directeur van Friesland Pop. Maar hij is ook nog creative director van een organisatie die de titel Writers Block meegekregen had. En zo kijk ik nog wel even terug in. Want heel oud is hij nog net, maar hij had een behoorlijke cv opgebouwd. Reden genoeg om hem 7 minuten te doen. In ieder geval ik mij muziek om te komen. Daarom iepenwerk mij Jason Isbell. Mooie live-opname vond ik trouwens nog van dit nummer. En Peter, mooi dat je best. Welkom hier in het Omroep Friesland Café. Dankjewel. Hoe is het? Ja, goed. Ja, prima. Ik vermaak me nog steeds uitstekend. Ik ben nog gezond, dus dat is ook wel een goed ding. Oh, ik ben wel een beetje druk, maar dat is op zich niet heel erg hoor. Ja, want ik neem er al even een paar dingen die je bij de kop hast. Wat binnen die officiële werkzaamheden momenteel? Ik ben op het moment directeur bij Friesland Pop. Inderdaad, creative director, gewoon directeur. Maar er zit veel meer creativiteit in bij Writers Block, street art organisatie. Ik ben projectleider voor een project genaamd Leen & Vries. En daarnaast inderdaad nog Broken Brass management. Ja. Mooi listje. Dank je. Ja. Ja, het is behapbaarder dan dat vroeger was. Weet je ook wel zeggen, inderdaad. Toen deed ik echt heel veel. Ja. Is het druk of te druk? Nee, het is druk. Ik vind druk op zich niet erg. Maar als je uit de periode van zeg maar corona komt. Dat was op zich, denk ik voor veel mensen misschien ook wel. Maar ik vond het op zich wel lekker dat het allemaal net iets op een lager pitje stond. En dat je dacht, oké, dit is op zich nu wel even fijn. En nu moet je weer, zeg maar, worden de werkzaamheden weer wat drukker. En dat is wel wennen na 2,5 jaar iets rustiger aangedaan te hebben. Gaat dat ook voort van de eerste in de 5e versnelling voort? Of kost er een beetje om wennen? Nee, ik kon er gelukkig wel een beetje aan wennen inderdaad. Ik heb dat heel rustig kunnen afbouwen en ook weer rustig kunnen opbouwen. Maar ja, terwijl je voor 2,5 jaar geleden werkte ik ook gewoon precies dezelfde uren. Terwijl ik nu denk van misschien moet ik dat toch gewoon maar eens weer een beetje gaan afbouwen en kijken van hoe gaan we dit weer een beetje rustiger krijgen voor mijn gevoel. Ja, maar want Peter Rijn had gewoon een privéleven. En daar moest ik wat rust in de tent hebben. Ja, zeker. Ja, ik heb ook inderdaad een hele leuke vriendin en kinderen. En die verdienen natuurlijk ook gewoon genoeg aandacht. Ja. Is dat überhaupt te combineren met die werkwereld, om het zo maar zo te drukken? De muziek, de creatieve sector wordt meer? Ja, misschien voor mijn gevoel misschien zelfs wel beter, omdat ik ben zelfstandig ondernemer. Dus ik kan het gewoon vrijelijk indelen. Wat betekent dus gewoon dat ik als de kinderen 's ochtends een keer een schoolreisje hadden en iemand moest ze wegbrengen, dan was ik altijd beschikbaar. Want ik kon gewoon zeggen, oké, begin ik gewoon 2 uurtjes later. Dan rijd ik die kinderen wel naar Appelscha. Of dat soort dingen. En dat maakt het wel prettig. Ja, best toen zijn heid in dan een nacht oerbloed om mij te helpen, maar de speur toch of net? Of, Nou, nee, dat niet per se, nee. Daar moeten we ook maar eerlijk in zijn, denk ik. Maar vooral die flexibiliteit in het werk maakt het wel prettiger. Ja, ik weet niet, mijn kinderen zijn natuurlijk ook niet anders gewend dat beide ouders zelfstandig ondernemer zijn. Dus die hebben die flexibiliteit, die zijn gewoon opgegroeid op festivals en in poppodia. Ja. Ja, die vriendin is ook creative director ergens? Of? Nee, mijn vriendin die doet en catering en backstage management bijvoorbeeld bij backstage coördinatie bij festivals. Maar net onbekend met wereldje dus? Nee, zeker niet. Nee. Directeur, director. Wie dat ooit de droom om dat te worden? Of hier Peter Rijn als jonkje oren, nu je het zegt, ambities? Nee, nu je het zo zegt. Ik kan me nog herinneren dat mijn moeder
mij ooit vertelde dat wanneer mij gevraagd wordt wat wil je later worden, dat ik altijd zei bankdirecteur. Want dat leek me gewoon een hartstikke leuke baan op een of andere manier toen ik een jaar of 8 was. Geen idee. Het lijkt me nu helemaal niks meer, moet ik zeggen. Maar ja, uiteindelijk is de helft daarvan, zeg maar, directeur. Ja, dat is het uiteindelijk wel geworden. Dus op zich, als je zo gaat redeneren, dan was het wel mijn droom vroeger. Maar het is gewoon iets waar je geleidelijk aan natuurlijk naartoe groeit. Ik ben begonnen als jongerenwerker en toen naar popprogrammeur van podia en festivals. Nou, uiteindelijk kom je dan ook, denk ik, ook snel terecht bij, op een gegeven moment bij dat je ook beleidsmatig en inhoudelijk zeg maar, met dingen bezig wilt gaan houden in plaats van programma maken inhoudelijk uitvoerend. Dus ik vond het wel een redelijk logische stap. Ja, dus echt ook stap voor stap. Dat begint eigenlijk letterlijk met op dezelfde level met de jongeren en de creatievelingen misschien. Ja. En op een gegeven moment groeit je dan steeds verder om er een soort helikopterview op te krijgen. Ja, uiteindelijk wel. Ja. Ja. En door al die jaren ervaring en alles wat je gedaan hebt, heb je natuurlijk een veel groter, breder palet van dingen waar je verstand van hebt, tussen aanhalingstekens. En dat kun je dan meenemen in een eventuele volgende functie. En uiteindelijk verandert je interesse, denk ik ook. Op een gegeven moment, in ieder geval voor mij gesproken. Ik denk ook zelfs met jongerenwerken, heb ik altijd gezegd van je moet niet jongerenwerker zijn als je 52 bent. Ik geloof vast dat er mensen zijn die dat heel goed kunnen, maar je moet wel een soort aansluiting houden met het werkveld en met de mensen waar je mee werkt. Ja, en dat is van een totale andere generatie, best met een hele andere context. Ja, dan denk ik dat dat heel lastig is. Dat heb ik ook altijd in mijn achterhoofd gehouden, zeg maar, met de dingen die ik deed. Zo van ik ben een muziekprogrammeur en daarvoor vind ik ook heel veel muziek kennen. Maar ik kan niet bij elk genre helemaal de diepte in. Eén, omdat dat is ook een kwestie van smaak natuurlijk. Maar ook, het heeft ook te maken met bij welke generatie hoort dat genre. Kijk, ik weet aardig wat van hiphop, maar ik kan niet helemaal de diepte in. Maar als ik op een festival echt vond, we moeten wel wat met hiphop gaan doen, dan vroeg ik iemand die daar gewoon helemaal in zat. En die uit die scene kwam ook. Ja, en het nijste van het nijste en het jongste van het jongste. Jongste kende, ja. Want op een gegeven moment moet je ook gaan accepteren dat je daar gewoon te oud voor wordt misschien wel, of gewoon niet zo goed meer in zit. Is dat net de grote valkuil inderdaad in uw creatieve wereldje, dat te lang heen je bloest in het idee van ik had er wel verstand van en dan zonder dat ze toch haast achterrenst? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Nee, misschien. Het voordeel van in ieder geval cultureel of creatieve sector is wel dat het blijft wel altijd spannend, vind ik. En het blijft wel altijd van alles gebeuren, juist omdat het soort van onberekenbaar is, altijd nog ergens. Dus er zit altijd een soort spanning in van wat gebeurt er en wat gaat er komen. Daar wie de pandemie het mooiste voorbeeld van. Het totale onverwachte wat hier dan ook komt. Hè? Ja, zeker. Het is natuurlijk vreselijk geweest voor de culturele sector en de festivalsector. Ja. Aan de andere kant denk ik ook, je ziet ook dat heel veel mensen het op zich, aan de andere kant af en toe ook wel prettig vonden dat het net iets rustiger was. Nou ja, voor mij was het dus wat rustiger, Zeeland, maar het is echt crisismanagement in wezen, dat net. Ja, uiteindelijk wel, ja. Ja, en dan heb je een voordeel. Is dat ook in best of net? Ja, mijn vriendin zegt van wel. Die zegt dat ik een hele goede interim manager zou zijn, inderdaad. Als ik ooit besluit om het financiële wereldje in te gaan, wat niet gaat gebeuren. Maar dan ga ik wel het snelste aan, inderdaad. Ja, dat klopt. Maar ben je die bevriest en rustig wordt bij een crisis? Of juist. Volle bak en mouwen omheen en vijfde versnelling? Nou, een combinatie. Het is niet bevriezen, maar het is wel inderdaad Cool down. Ja, wat is de situatie? Allemaal even niet panieken, want dan schieten we helemaal niks meer op. En dan even goed kijken, overview houden. Oké, en nu gaan we een plan uitzetten en hoppakee, gaan we met die banaan. Ja. Deze keer een vrouw. Ik kan er wijdwijdig goed op praten. Ja. Maar kom even op de muziek. Wie hier hem Jason Isbell. Ja, persoonlijk steeds bij mij dan voor jou nog voor, want ik vind het een geweldige artiest. Ik vond een mooie live-opname van het nummer was toen al verregisd. Cumberland Gap. Had er samen wat uitpikt of dit nummer ik nog een speciale betekenis? Nee, niet per se dit nummer hoor, maar gewoon meer het Isbell als artiest en het genre. Ik heb de nummers uitgezocht, wat ik net ook al zei, als muziekprogrammeur. Ik vind heel veel muziek leuk. Heel veel mensen zeggen altijd ik hou van alles, maar ik ben echt iemand, mijn muzieksmaak gaat echt van Soundcloud rap tot en met grindcore, zeg maar. Het is echt de hardste teringherrie. En dat is ook de reden waarom ik ooit muziekprogrammeur ben geworden. Omdat ik gewoon muziek te gek vind. En ook niet mijn dag zonder muziek kan voorstellen. En kijk, ik hou gewoon, en dat is misschien ook iets van later, ik hou wel van goede liedjes. Goed geschreven nummers. Of dat nou
weet ik veel, een nummer van Metallica is, of dat is een nummer van Jason Isbell. Als het liedje goed is. En het moet een bepaald gevoel, zeg maar, ook wel teweeg brengen, denk ik. Ik denk dat het mooie en het belangrijke is van muziek. In het geval van Isbell, ja, die staat voor zo'n hele nieuwe Americana en countrybeweging. Ja. En dat is wel een genre wat ik de laatste jaren steeds meer ben gaan waarderen. Misschien ook omdat ik wat ouder word en wat rustiger, dat je er tijd voor hebt om daar echt meer naar te luisteren. Ja. Textueel, ja, het is echt een verhalenman, vind ik. Elk liedje is een verhaaltje. Echt geweldig passend in de American Song Tradition. Ja, zeker. Het is echt weer een perfecte, goede aanvulling op die traditie, inderdaad. Ja, klopt. En hij is ook niet bang om een blad voor zijn mond te nemen. Het is wel een uitgesproken man en dat vind ik ook wel, daar hou ik wel van. Ja. Mooi. We gaan naar de volgende plaat. Every Time I Die. Ja. Post-boredom. Boredom? Post-boredom, ja. Ja. Ja, wat ik net al zei, ik hou heel erg van takkenherrie. Ik ben opgegroeid met een Ik vond dit dan wel redelijk sophisticated. Maar ja, nee, kijk, het was de keuze tussen dit of een nummer van Sleep of van Earthless of zo. En ik dacht van ja, het gaat hier natuurlijk om dat wij een gesprek hebben. En als ik een nummer van Sleep doe zeg maar een doomband, dan zijn we 12 minuten verder. Dus en dat wil ik de mensen thuis ook niet per se aandoen. bedankt dat je mij tingst. Ja, daarom denk ik moet er wel een beetje luisterbaar zijn. Dus ik denk van nou, ik neem gewoon iets wel uit de harde sector waar de sound nog wel toegankelijk is, maar waarvan je wel hoort van oké, dit is wel echt live, echt wel een harde band ook. Ja, dat is en het komt echt puur uit die voorliefde voor harde muziek. Ja. I did a terrible thing and somebody should do something about it. I'm hard to find it. Post-boredom, Every Time I Die. De kar van mijn gast, Joert, Peter Reen. Director van Friesland Pop, maar hij doet nog volle meer. Ja, ik bedoel die naam erin horen, Peter. Ja, ik hoor het, ja. Ik vind het gewoon, het bekt wel aardig. Ja. Goed, we draaien dit echt naar mijn plezier trouwens. Ik hou wel van dit soort bands. Lekker strak op, lekker pittig. Dit is de smaak, dus wel een beetje. Dus hij komt eigenlijk wel wat uit de hip-hop hoeken wij. Nee, ik kom niet uit de hip-hop. Nee? Ik kom zelf uit de hardcore metal. Ja. Dus ik ben opgegroeid met een gezond dieet, Metallica, Guns N' Roses, Anthrax en dat. Maar hoe kwam die hip-hop in je leven dan? Ja, dat weet ik eigenlijk ook niet. Het is natuurlijk ook gewoon. Het was er ineens. Ja, dat heeft ook te maken, denk ik, met het werkveld. Ik ben natuurlijk jaren muziekprogrammeur geweest. En in een goede programmering van een poppodium hoort ook natuurlijk hip-hop. Alle genres horen daarin thuis. En ik was daar niet in thuis. En ik heb me daar in verdiept. Want dat is wat bij de baan hoort. En met veel plezier ook. Van zeg maar de oldschool boombap tot en met de nieuwere lichting. En uiteindelijk werk je dan ook met mensen die daar wel heel veel verstand van hebben. In Snake deden we met Stray Days, een hip-hop organisatie uit Snake, deden we daar de shows. Ja, wat is net wie altijd, ik weet niet dat het nog heel botsa is, maar altijd een beetje de hip-hop staat. Ik wil een beetje van de Friesland. Maar het was wel altijd zo, inderdaad. Wel echt wel festivals gedaan en grote evenementen met hen. En zij nemen natuurlijk ook altijd muziek mee. En zij programmeerden ook samen met mij, samen met het bolwerk, shows. Dus je wordt daar een beetje mee door opgevoed door dat soort jongens. En die zeiden van ja, dit moet je luisteren, dan moet je. En dan ga je doorluisteren. Dat is natuurlijk ook wel weer voor mij, gevaar wil ik niet zeggen, maar ik verdiep me er graag in, zeg maar. En dan kom je uiteindelijk steeds meer tegen. Is het een totaal andere wereld qua onderliggende cultuur, de hip-hop en bijvoorbeeld de metal en de grindcore? Ja, hip-hop zit wel een beetje in de urban jungle, urban wereld vaak. Ja, als je doortrekt naar zeg maar sociaal-maatschappelijk, dan zijn het wel echt verschillende werelden waar de genres vandaan komen uiteindelijk. Maar wat je nu ziet bijvoorbeeld, is dat zeker bij live shows, als je het hebt over de live ervaring, ik heb het idee dat er meer moshpits zijn bij hip-hop shows dan bij punk shows tegenwoordig. En dat sociaal-maatschappelijk natuurlijk, wat heel veel in hip-hop zit. Het is natuurlijk altijd wel, er zit een heel groot sociaal-maatschappelijke aanklacht in. Het gaat heel erg over de situatie waar men op dat moment in zit. En een soort vertaling van, vaak ellende. Ja, dat zit in punk, zit dat natuurlijk ook heel sterk. In hardcore zit dat ook. En metal heeft er natuurlijk ook genoeg bands die sociaal-maatschappelijk of sociaal kritisch zijn. Dus daar zit wel een overeenkomst. Ja. Maar dat zit denk ik meer in de ideologie dan als je kijkt naar sociaal-maatschappelijke achtergrond. Want dat is wel echt heel verschillend. Ja, wat ik persoonlijk heel grappig vind, ik ben een groot liefhebber van muziekdocumentaires.
Ja, nou, jij en ik samen. En op Netflix stier in ieder geval. De meeste had ik al zien, maar die verdwijnen op een gegeven moment dan ook weg van die streamingdienst. Maar goed, dus die hebben de hip-hop documentaires op. En ik besefte mij op een gegeven moment van. Als ik ze vergelijk met de rock'n'roll. Ja, de hip-hop is wel een beetje naar je rock'n'roll. Worden niet tussen. Toen hoe het onderling rent, hoe de rock'n'roll attitude is. Tenminste, dat gevoel hier er een beetje bij. Maar. Ja, ik denk dat dat wel klopt. Het is natuurlijk ook een scene die, denk ik, 20, 30, misschien 40 jaar jonger is dan rock'n'roll. En alles nog weer op naar uitvinden wordt. Ja, eigenlijk wel, ja. Kijk, en dan een beetje de boys van de hood, want het gaat vaak over die Amerikanen. Of, ja, je kan wel terugkijken naar wat misschien andere genres gedaan hebben. Maar het is ook natuurlijk ik snap dat je dan geneigd bent om in je eigen scene te blijven. En dat je niet zo snel neiging hebt om te kijken van, nou, hoe deed Black Sabbath dit en wat is daar allemaal gebeurd. Mensen kennen die verhalen wel, maar als je in die scene zit, weet je natuurlijk veel meer dan wat er gebeurd is. Ik bedoel, bij Aerosmith, die jongens die werden niet voor niet de Toxic Twins genoemd. Ja. Gezien zeg maar de hoeveelheid drugs die er doorheen ging bij die band. En ik net heel verbazingwekkend dat ze op een gegeven moment al in aparte auto's rijden moesten. Want, nee, ja, kill each other. Ja, dat is wat drugs in een band natuurlijk doet en zo. En zo die hip-hop scene, die heeft natuurlijk, ja, die heeft gewoon nog 20, 30 jaar wat dat betreft, zeg maar, in te halen. Nou, ik hoop voor de scene, zeg maar, dat wat minder heftig misschien gaat dan in het korte wordt per levens natuurlijk. Dus, ja, daarom. Dat is wel zonde inderdaad. Ja. Dat moet je zien te voorkomen. Maar ja. That's the way it is. Ja, en uiteindelijk is het ook, denk ik, dat je hoopt dat iedereen goed begeleid wordt en gecoacht wordt en dat er een goed team om zo'n artiest heen zit. Hè, dat hij er gewoon rustig ingroeit en dat daar niet te veel dingen fout gaan. Maar ja, die verhalen die heb je natuurlijk in hip-hop zien ook. Dat gewoon jongens wel redelijk vroeg doodgaan. Ja. Gaan, jammer genoeg. Ja, helaas. Ja, nee, daar leven we er heel duidelijk in wezen. Ja. Als je op Peter Rijn googelst, dan komt daar Leeuwarden achter te staan. Ben je een echte Leeuwarder? Nee, ik ben een sneker. Dat dacht ik, ja. Want ik dacht dat dit Peter Rijn is snits. Ja. Maar gewoon zieken hoe ze hier binnen of had je toch nog wel even wennen? Nee, ik ben in Sneek geboren. Hoe lang heb ik daar gewoond? 17, 18 jaar of zo. Okay. Toen ben ik verhuisd. En uiteindelijk weer teruggekomen voor de studie. Dus dat is iets van 20 jaar geleden, denk ik, of zo. En toen kreeg ik redelijk vroeg kinderen. En toen ben ik hier gebleven. Toen ben ik blijven hangen. Ja. En ja, zo ging dat. En op een gegeven moment kwam ik erachter dat ik dingen die ik bijvoorbeeld heel graag wilde zien, qua shows of zo, of qua bands of dat soort dingen, dat er niet was. Ja, dan ben ik toch wel dat ik denk van oké, nou, dan ben ik wel van het aanpakken. Dat ik denk van ja, oké, als niemand het doet, dan moeten we het zelf maar doen. Dan doen we het zelf maar. Ja, nou, en wij begonnen met mij. Ik ben begonnen samen met een toenmalige vriend van mij, Roman van der Meulen, met Noordkabaal. Toen deden we allemaal metal, hardcore en punkshows, zoals dat gaat, in Café Mukkers en de Plankier. Mukkers bestaat nog steeds. Ja, nog steeds een metalcafé. Nog steeds een metalcafé. Komt er nog wel eens? Nee, ik kom er niet zoveel meer. Nee, misschien is dat ook een leeftijdsding. Leeftijddingetje. Ja, dat je denkt van, nou, ik wil even rustig een biertje drinken. Weet je wel, metal draai ik thuis wel of zo. Ja. En dat hebben we een paar jaar gedaan en ook echt toffe dingen gedaan. Lokale bands of? Nee, toen hadden we eigenlijk al een soort van het principe wat bij Asterix, bij Podium Asterix hebben doorgezet. Dus dat je hebt een grotere, tussen aanhalingstekens, want hoeveel mensen passen er in de Mukkers? Ik denk 100 of zo, 150 als je een beetje propt. Ja. En met altijd een local support erbij. Want dat is wel belangrijk, vind ik ook, dat lokale bands ook speelplekken krijgen. Dus dat hebben we altijd volgehouden. Nou, echt wel toffe dingen gedaan. Dat vind ik, zeg maar, Atomic Bitchwax, zo'n zijproject wat mensen die nu zitten te luisteren denken, ja, dat zal wel. Maar in de stoner rock scene was dat toen echt wel een bekende band. En die konden we toen op weet ik veel, zondag of zo naar Leeuwarden halen. Ik dacht, nou, doe maar. Voor echt dat ik dacht, het is veel te weinig. Nou, die hadden we ook binnen no time uitverkocht, die show. Dus dat is weer heel cool. En god, hoe heet ze nou, die Franse metalband? Nou, kom er zo meteen. Kom maar, Lola. Ja, ik ben een ramp in Nam. Dus verkopen nu echt 5000 kaarten of zo. En die hebben we, denk ik, in het begin van Noordkabaal hebben die in de Mukkers gehad. Ook Gojira heten ze, ja. Dus die stonden toen voor, nou, wat zal het zijn, 50 man of zo, stonden die in de Mukkers. En die verkopen nu, denk ik, 5000 kaarten. Dat is dan de grootste metalfestivals ter wereld. Het is wel leuk hoe de muziek wordt nog steeds. Hè? Dat je lokaal ergens mee beginnen kennen. Ja.
En dat er gelukkig, als het een beetje geluk ha en een beetje slimmigheid. Het is een heel eindkomen dus. Zeker, ja. Ja, maar dat is juist in de schilderkunst volle minder. Hè? We hebben wel steeds maar wat of in andere culturele of kunstzinnige uitingen. Ik vind, weet je het zeker? Weet ik niet, Ik denk dat het in beide gevallen denk ik dat het het geval is van doorzettingsvermogen. absoluut, ja. Want ik bedoel, dat voorbeeld van Gojira in dit geval, die eerst weet ik hoeveel jaar in Frankrijk hebben getoerd, denk ik, voor hetzelfde aantal mensen waarvoor ze in Mukken stonden. Die dachten op een gegeven moment, nou, laten we eens kijken hoe dat in Nederland gaat. Toen waren ze in Frankrijk natuurlijk al een stukje bekender. En dan ga je naar het buitenland. Ja. En kijken hoe het daar gaat. Ja, dan moet je eigenlijk weer opnieuw beginnen. Dan sta je weer voor 50 man te spelen. Nou, dat doe je ook 2-3 jaar, denk ik. Ja, en dan hoop je dat je, zeg maar, zo'n olievlek krijgt in Europa. En dat je dan eigenlijk, wat zal het zijn? Volgens mij, ik heb met de Engelse boeken van Broken Brass, die zei, je moet eerst 10 jaar investeren, minimaal 10 jaar investeren in buitenland spelen, voordat je daar de vruchten van gaat plukken. Nou, dan moet je wel echt doorzettingsvermogen hebben. En ik denk dat dat bij de schilderkunst niet veel anders is. Dat is ook een proces. Hetzelfde principe een beetje weer. Ja, je moet wel gewoon blijven werken aan hetgeen waar je achter staat. Ik denk dat de gemiddelde schilder of dichter of spoken word artiest of weet ik veel, misschien daar hetzelfde, ik denk daar het wel hetzelfde in staat. Ja. Heel grappig. Ja. Nou, de naam valt alleen. Want hoe bist u zo in dat Broken Brass verhaal te lonen kan? Vanaf het begin al? Ja, vanaf het begin al. Ja, eigenlijk, ik zeg altijd, ik ben toen het 9e en nu het 10e. Het 10e bandlid wat niet kan toeteren. Dus wat ga je dan doen? Ja, dan ga je dingen regelen. En ervoor zorgen Hoe is die jongens? Wie een vreun? Of kwamen ze gewoon zien in Nee, het was vanuit een idee, zeg maar, wat we hadden. Dat was voor Bolwerk. Ik zocht eigenlijk gewoon echt een meer New Orleans-stijl band, zeg maar. Die wilde ik graag boeken volgens mij bij de heropening op een gegeven moment. En die bleken niet te zijn in Nederland niet, in België niet, in Europa niet. En toen dacht ik, toen ging er een lichtje branden. En denk ik, oké, dit is wel bijzonder. En toen heb ik dat zeg maar verteld. En toen kwam ik, zeg maar, voor Pieter Klaas en een aantal andere jongens. Ja, de drummer, hè? Ja, die kwamen er op een gegeven moment bij. Want die hadden zoiets van, ja, dat is inderdaad weer heel cool. En ook bij Broken Brass is het ook altijd de eerste 2-3 jaar of zo was de bezetting heel anders. Tot je op een gegeven moment bij een soort bezetting komt die klopt of zo. En toen ging het in één keer vliegen. Ja. En toen werd het ook voor de jongens ook veel leuker. Toen stonden ze in één keer ook op 80 festivals per jaar. Ja, en ook daar zie je weer die hoe noem je dat? Die vooruitgang in zo'n band. Het zijn de eerste 2 jaar hebben ze alleen maar akoestisch gespeeld op festivals. Ja, dan ben je eigenlijk een soort zijprogramma. Maar door heel veel te spelen kennen wel heel veel mensen je naam. En groei langzaam door. Groei je langzaam door inderdaad. Tot je op een gegeven moment denkt, oké, laten we eens een keer gaan kijken of we misschien eens een keer ergens een kleine clubjes kunnen doen. En dat hebben we 2 jaar later gedaan. En dat bleek wonderbaarlijk goed te werken. Om zo'n band op een podium te zetten. En dat was in Nederland was dat nog niet eerder gedaan. Ja. Hoe dorst want je bent dan een beetje voor het manager, maar ik die zou dat voor ik nemen. Ja. Is het dan 2 jaar lang toch een beetje begok? Of is er toch wel maar een idee van, ja, maar dit gaat gewoon slagen in. Ik weet het zeker. Maar welke emotie, welk gevoel dorst dat? Nou, wel het idee toen op een gegeven moment. Dit kan wel eens wat worden. Ja, dat was. We hebben op een gegeven moment een aantal soort van testshows gedaan, zeg maar. Om te kijken van kunnen we dit live? Kan dit live ook? Nou, die eerste paar, het was heel leuk dat daar konden spelen. Maar ja, waren niet de leukste shows. Tot op een gegeven moment die eerste show op Integrate Wide Open. Op een festival. En daar had ik ze. Ja, hoe ik het geregeld heb toen weet ik ook niet meer. Maar daar stonden ze in één keer zo op het hoofdveld. Naast het tweede podium. Nadat het programma eigenlijk al soort van klaar was. En op zo'n heuveltje. En die band begint te spelen. En op een gegeven moment beginnen mensen te komen. En ik weet niet hoeveel materiaal er toen was. Ik denk een half uurtje of zo max. En dat bleef maar gaan. En dat bleef maar gaan. En mensen super enthousiast. En iedereen dansen. En op een gegeven moment stond er zo'n ring van 2500, 300 man omheen. Het werden er nog meer. Nou, op een gegeven moment houdt het bereik van die toeters natuurlijk ook wel op. Maar er stond echt een hele grote groep mensen. Dat was echt een super dik feest. Piekenvel, man. Ja, dat was te gek. Ik vind het nog steeds te gek om daar aan te denken. Oh ja, dat was echt wel een moment dat we dachten, oké, maar hier zit wat in. Dit gaat echt wel werken. Ook in Nederland. En ook wel in Europa. Want in Amerika heb je dit soort bands veel meer natuurlijk. Zeker in New Orleans. Er zijn er heel veel. Het is gewoon een soort
gemeengoed om in zo'n band te spelen als je een toeter bespeelt. Maar in Nederland niet. En toen was zoiets, oké, hier kunnen we mee verder. Dat hebben we ook allemaal opgenomen. Met video als een soort, dat we het als promo konden gebruiken. Zo hebben we natuurlijk wel over nagedacht. We hebben toen 's nachts nog een show op het strand gedaan. Ja, er staat iemand. Ja, ik maak je uit. Die vindt het heel interessant. Ja, Hoi. ik spreek jou wel even. Ja, toen hebben we later nog een show op het strand gedaan van Vlieland. En daar bleek een journalist van de Volkskrant bij te zijn. Oké. En die heeft toen in haar artikel geschreven dat Broken Brass was het onbedoelde hoogtepunt van Into the Great Wide Open. Oké. En dat is iets waar je als band natuurlijk gewoon hoppatee mee aan de slag kan. En ik denk dat het daarna was dat die jongens mij op een gegeven moment belden. Of we hadden het over, dat was die hit van Macklemore, Thrift Shop. En ik weet niet hoe we het erover hadden, maar het was gewoon een dikke hit. En toen zei, volgens mij Nick, zei toen, ja, dat kan ik ook wel spelen. Toen zeiden ze, nou, dat lukt ons wel. Dat kunnen we wel in een oefensessietje, kunnen we dat ding nog wel even uitschrijven. Ja, het zijn allemaal conservatoriumjongens. Dus die kunnen allemaal heel goed spelen en arrangeren en schrijven. En toen hadden ze zo'n demo-opnametje volgens mij naar haar gestuurd. Toen zeiden ze van, nou, dit is het. Het klonk hartstikke goed. Ik zei, nou, oké, dit gaan we gewoon online klappen. Ja. Het boeien. Maar er moet dan wel video bij. Toen hebben ze met de oude Amerikaan van de toenmalige trompetist hebben ze dat gedaan. En toen hebben ze volgens mij 2 van die statiefmicrofoons erbij gezet. En dat videootje wat je op YouTube ziet, daar zit helemaal niet een audiotrack onder. Dat is gewoon echt wat daar gespeeld wordt, is wat je hoort. Het is gewoon een live-opname. Ja. Dus het kraakt wel een beetje en het hapert aan alle kanten. Maar wel puur. Ja, zeker. En het was ook gewoon lol. Je zag ook dat die jongens lol hadden. En toen heb ik dat op Dumpert gezet voor de grap. En op Dumpert ging het in één keer heel hard. En toen kwam het op Facebook. En toen kwam het in één keer, ik weet niet waar het allemaal, op een paar dingen hebben we het neergezet. En toen gingen mensen dat delen. En op een gegeven moment ging die video en dat nummer ging gewoon keihard viral. Met posts op de YouTube homepage en de Facebook homepage. En dan een paar hele grote Amerikaanse blogs. Nou, het is zelfs nog in het Canadese nieuws geweest. Nederlandse nieuws. Dat zeg maar een aantal jongens dat liedje speelden. Uit de polder. Ja, en toen zagen we heel goed van oké, dit is dus hoe het werkt als iets echt viral gaat. En dat kun je ook niet, je kan het niet plannen. Nee. Dit is gewoon, dat gebeurt gewoon. Het was het juiste video op het juiste moment. Ja, en dat heeft natuurlijk heel veel goed gedaan. Ja, wie even het setje. Ja, dat waren precies die 2 zetjes. Die jongens hadden door van oké, dit is echt te gek live spelen met zoveel mensen. Ja, en muzikaal moet het natuurlijk staan. Ik bedoel, zeker. Daar geen twijfel over mogelijk. Nee, absoluut. Maar als het dan goed kist en door hast het in de kloten, om het te zeggen, en in de klauwen, dan ja. Ja, dan gaat het. Dus daar konden we op een gegeven moment, met die tour hebben we daar toen heel veel plezier van gehad dat het ding in één keer viral ging. Want die tour die verkocht natuurlijk in één keer heel goed. Ja. Dus en zo is het een beetje gaan vliegen. En uiteindelijk hebben we natuurlijk jaren erover moeten doen om zeg maar, die cover niet meer te spelen. Dat is natuurlijk ook wel weer een gevolg ervan. Ja, dat mag dan ook weer rondgroeien. Ja, dan moet je op een gegeven moment ontgroeien. Dat is wel gelukt door gewoon stevast je eigen ding te blijven doen. En stevast vol te houden aan, oké, maar dit is die sound die we doen, zeg maar. En gewoon het nummer niet meer spelen natuurlijk. Nee, dat ben ik nog. Ja. Als de program vregen wordt. Ja, dat is waar. Nu gelukkig niet meer. We blijven in die sfeer, want we gaan een nummer draaien. Het waarom, dat jij maar zegt, maar dit ben inderdaad precies. Toeters. Ja. Een heel soort toeters. En lekker ik wel. Balkan Brass Battle. Dat is in ieder geval het album met dit nummer. Mrak Kolo. Opstier Boban en Marko Markovic Orchestra. Er zijn eigenlijk 2 orkesten, sinds ik het goed know, op in je platen komen. Ja, het zijn broers. En, Boban en Marco. En het zijn allebei zeg maar de sterren van de Balkan. En die hebben allebei een orkest. En ik denk dat ze op een gegeven moment dachten, ja, laten we ook eens een keer gezellig samenspelen. Van een waanzinnig niveau. En dit is top niveau, zeg maar, blazers, muziek, Balkan. Dat is echt gek. Ja. We hebben het alleen door de rock, de punk en de hip-hop, maar dit stiet ik wel gauw zo in Huizen Reen, om het zo te doen. Zeker, ja.
Niet alleen dit hoor. Dit is natuurlijk wel veel uptempo. Maar Ja, je kunt er wel heel zenuwachtig van worden uiteindelijk. ja, dat klopt inderdaad. Ja. Maar er zijn natuurlijk genoeg dingen die wat rustiger zijn. Die je prima thuis kunt draaien inderdaad. Maar ja, in Huis Reem wordt ook gewoon alles gedraaid. Dat is de basis van de opvoeding geweest. Had hij het nou wat in te brengen? Of is het binnen toch de band die te bepalen wat er op de stereo komt of net? Ja, vroeger niet. Want dan was het gewoon van we draaien alles. En dan valt er ook denk ik altijd... Waar moet je dan op zeuren als alles voorbij komt, zeg maar. Van Metallica tot en met... Justin Bieber? Ja, dat hebben ze gelukkig niet veel gehad. Hoe oud was de band? Ik zeg vrij weg. Bijna 14, 17 en 20. Oké, dus dat Ja. puber, hormoon. Ja, en de dan oudste... hip Ja. en fris en hij is ouderwets of net? Nou, nee, want dat denk ik niet. Maar ik weet natuurlijk niet wat ze met elkaar lopen te bekokstoven. Ik heb geen idee, maar ik denk het niet. Maar het is ook, ik mag graag leren van mijn kinderen qua muziek. Waar ze mee thuiskomen. En zij luisteren ook wel dingen die ze natuurlijk vroeger veel geluisterd hebben. Ik weet, mijn dochter die deed toetsen op school met zeg maar Creeping Dead van Metallica. Want dat was gewoon lekker concentreren. En ik dacht van nou top, toen was ik wel een trotse vader. Ik dacht van, nou, dat vind ik te gek. Ja. En mijn zoon houdt ook heel erg van de harde muziek ook. En soul en Americana wordt ook gewoon veel gedraaid. Maar aan de andere kant, ja, ik laatst ook. Toen kwam mijn jongste, die zei van, die liet een nummer horen. Ik dacht, oh, dit is wel echt heel cool. En toen zei ze, ja, ken je dat niet? Nee, ik kan niet alles weten. Maar het bleek dan toevallig weer een gitarist te zijn van een band die ik weer kende. Dus toen kon ik haar weer aan een liedje van een band helpen. Kan ook wel doen, ja. Ja, en muziek is wel zo'n mooi gespreksonderwerp uiteindelijk. Je kan veel van elkaar leren daar, denk ik. Ja, doordat het Toto het slipkamer te jaren is. Toen dacht ik al, er is iets niet goed gegaan in dit. Nee, maar Toto is volgens mij op een gegeven moment echt zo'n meme-nummer geweest. Zo'n online ding. En toen werd het in één keer heel populair. Zeg maar. Een band die ik heel leuk vind, Weezer bijvoorbeeld. Die heeft op een gegeven moment dat nummer maar gecoverd. Want dat was echt... en nou ja, dat deden ze bij live shows. En dat liep helemaal uit de hand. Toen hebben ze het toch maar uitgebracht. Want er werd zoveel naar gevraagd. Ja, dat vind ik nou wel heel grappig. Er is ook niks mis met een beetje Toto op zijn tijd, toch? Nee, maar we zullen met alles een goed gesprek hebben. Maar goed, ja. Het is letterlijk maar goed kankelen. Niks mis met de onderlijnen zo, toch? Ja. Het is een muzikale lijn, die spikt hartstikke snits. Zelf concerten organiseren, komt natuurlijk de hoeken. Ja. Dan komt Broken Brass in, komt wat breder. Ik kwam naar 2 punten naar die thuis. Straks het verhaal ook even van het directeurschap van het Friesland Pop. Waarom is dat ambiëst? Maar eerst even naar dat oren, want dat vind ik heel nieuwsgierig. Writers Block. Ja. Dat doet together met Sergio Hollander. Yes. Intussen een directeur worden. Ja, dat is de redelijne hoe het hier. Van Neushoorn. Ja. Dat is mij Krexers Die echt part-time. Dus toen bij Friesland Pop dus het hij part-time bij Neushoorn. Want Ja. je gaat dus een productie zitten. Wat doe je precies met Writers Block? Wat is het? Writers Block is een organisatie die zich bezighoudt met street art en graffiti. En als je... Als je me voort even helpen, is binnen beide... Is het hetzelfde of zijn Ja, het street ene- art is wat breder dan Nee, graffiti is zeg maar de basis. Dat is de oermoeder, zeg maar. En daar is street art uit voortgekomen. Bij graffiti hoort ook die tags die je af en toe ziet. En die letterpieces die iemand zijn naam ergens op een wand zet. Echt heel knap en heel mooi en super strak, zeg maar. En street art is daaruit voortgekomen. Dat iemand op een gegeven moment zei van... laat eens kijken of ik er een portret bij kan zetten. En dat is natuurlijk weer geëvolueerd tot eigenlijk wel een hele eigen scene. Ja. En wij... Wij is ultieme grootheid Banksy, maar het meestal daar een beetje aan denken. Maar street art of... Nou, nee, Banksy zit toch wel meer in die graffiti-hoek. Maar dat noemen ze dan stencils, wat hij gebruikt. In de basis, ja, Banksy is natuurlijk ook weer zo'n Wat is een uitzonderlijk stencil geval. in die jargon? Gewoon dat je uit een stuk, in dit geval vaak zeg maar plastic, een vorm snijdt. En dat negatieve vorm, een soort mal. Een soort mal die je op de muur doet. En daar doe je met spuitbus, vul je dat gat eigenlijk. En dan denk je de eerste keer, nou, dat is niks. En dan doen ze er nog stencil overheen en nog stencil. Ja, en dan heb je in één keer een heel mooi portret of een figuur. Is het zo simpel te stellen, dus toen vanuit de hip-hop wereld
in aanraking kwam is met de graffiti? Of is Nee, het ingewikkelder? nee, voor mij niet. Voor Serge wel bijvoorbeeld. Serge, ik weet niet of veel mensen dat weten, sorry Serge. Maar Serge is echt een hip-hop head. Die komt echt uit die hip-hop scene. Dat is een groot liefhebber van hip-hop ook. Die is wel vanuit de hip-hop, dus echt die street art en de graffiti ingegaan. En ik hou gewoon van mooie kunst in de openbare ruimte. En in dit geval, ik ben ook echt wel een liefhebber van graffiti en street art. Ik vind het een ontzettend interessante en mooie kunstvorm. En wij hadden het erover, onze kinderen zaten op dezelfde basisschool. En wij kwamen in gesprek en dat ging dus ook over hip-hop, maar muziek. En uiteindelijk ging het ook over street art en graffiti. En toen zeiden we tegen elkaar van ja, die grote werken die we in grote steden zien, zoals Amsterdam, Rotterdam en nou ja, ook buitenland, die hebben we hier eigenlijk niet. Dus, en dat is eigenlijk wel jammer. En toen hebben we gedacht, van, nou, laten we het maar daarover blijven hebben. En wanneer het moment komt dat we denken, oké, hier moeten we mee verder. Een soort vingerspitsengevoel, zeg maar. Dan moeten we doorpakken. En dat kwam op een gegeven moment. En toen hebben we tegen elkaar gezegd, van, nou, zullen we hier iets mee doen? En dat hebben we gedaan. We hebben een hele tijd konden dat er prima naast doen. Want toen deden we nog niet zo heel veel. Maar toen het in Leeuwarden in één keer heel erg ging lopen, toen werden we gevraagd door Emmen. En toen werden we gevraagd door Lelystad of we daar ook wat wilden doen. Nou ja, dat zijn we dus ook gaan doen. En uiteindelijk ja, is dat gegroeid. En hebben we nu een team van een man of 5, 6 denk ik of zo. Wow. Ja. Ja. Even naar de artistieke kant. De muziekwereld, die ken ik persoonlijk. Ja. Daar is, nou ja, soms is een boerderij of een oefenhok of dat hing het dan een soort sceentje omheen. En nou, als je contact met gast komt vaak via, nou, et cetera, dat Ja. verhaal. Ja. Hoe zit dat met de street art artists en de graffiti jongens? Dat ligt het mij, maar ik ben een leek. Ja. Een volle verdeelder, een anoniemere wereld. Ja, klopt. Een volle, minder een homogene scene. Maar hoe komt het bij de talenten? Hoe vind je ze? Dat is ook gewoon vinger aan de pols houden, denk ik. En als je underground. Ja, underground. zeker, ja, en als je veel doet in de scene, dan Leer je mensen ook kennen, inderdaad. Ik weet niet of het anoniemer is. Ik denk dat het anoniemer is voor de buitenstaander. Want zeg maar, in de scene zelf kent iedereen elkaar over het algemeen wel. Mensen weten echt wel wie is. Dat is ook makkelijker omdat die scene kleiner is. Ja. Er zijn beduidend minder graffiti-artiesten dan gitaristen bijvoorbeeld. In Ik ben niet eens. Ja. En maar de pro-activiteit van de heren en dames trouwens. Ik vind hoe geëmancipeerd het inmiddels op dat Ja, vlak. er zijn genoeg. Ja, Vind ik leuk op de heren. Hè? Ja. Meer dames dus. Maar niet meer dames. Er zijn wel dames die inderdaad aan de street art en graffiti doen. Ja, correct. Maar de verdeling is denk ik net als in de pop of in de rock dat er meer mannen in de scene zitten dan vrouwen. Maar het illegale deel zeg maar, van graffiti is ik nog steeds wel wijzig. Hè? Dus ik kan me Ja, voorstellen- zeker. Er zijn ook heel veel. Kijk, wij doen natuurlijk vaak evenementen, festivals, waar we echt de hele reikwijdte van de scene graag willen laten zien. En dat is dus ook gewoon oldschool graffiti tot en met mensen die zeg maar, hyperrealistische portretten doen. Maar er zijn mensen die we dan vragen en die zeggen, nou nee, ik vind het aardig, maar ik heb er helemaal geen behoefte aan om dit te doen. Ik wil gewoon mijn werk zeg maar, blijven doen zoals ik het altijd heb gedaan. Dus gewoon 's avonds ergens een muurtje pakken. Ja. En dat is voor mij de lol. Maar ja, dat respecteren we natuurlijk ook. Ik bedoel, en dat is ook een beetje, het is een soort van leven en laten leven ding, denk ik ook. En als iemand iemand een muur wil zetten, dan moet dat prima, graag zelfs. Maar als iemand in illegaliteit is aanhalingstekens. Ja, maar goed, ik snap het wat Ja. bedoelt. Hè? Dat is natuurlijk ook betrekkelijk. S'avonds om een uur wel ergens in het donker zien die Ja, en dat is vaak, zetten. en dat is vaak natuurlijk wel in tunneltjes en zo. En dat heeft wel die zweem, zeg maar. Maar ach, ja, het is gewoon mensen. Dit zijn ook gewoon jongens en meisjes die zo'n creatieve outlet hebben. En die hebben veel ideeën en die moeten dat kwijt. En dit is niet het formaat waarvan je denkt, nou, ik ga eens thuis op mijn canvasje met kwastjes aan de slag. Dit moet met spuitbussen en dit moet dus buiten. Ook vanwege de drijfgassen die in spuitbussen zitten. Dus er is ook eigenlijk geen andere optie dan naar buiten te gaan en daar een muur te zoeken. Om daar je creatieve outlet te hebben. Dus dat speelt natuurlijk ook mee. Dus ja. Ben vooral een soort intermediair tussen
Zeg maar de artistieke kant en de kant van de gemeenten vaak. Door Ja. een productzaak met gemeenten. Ja, dat klopt inderdaad. Ja. Logisch, en die gaan ook over de moorden, die gaan ook over de vergunnings, die gaan over de toestemming. Dus Ja, ook over die financiën natuurlijk vaak. Want alles wat wij doen, financieel gezien, ja, wij kunnen geen entree heffen zoals bij een muziekfestival. Dus het is wel iets wat gefinancierd wordt door of gemeentes of private fondsen of subsidies of dat soort dingen. Ja. 5 man, nou, intussen, hier is toer. Intensief 4? Nou ja, 5. ik op 30 persoon. Nee. Daar mij zei ik automatisch, daar is belangstelling voor dus. En vanuit Zeker. jou, het Emmen, maar horen we net de mainstream gemeenten. Ja, dat De niet wat progressieven dus, die Ja. vinden dit dus echt leuk. Ja, het is, die vinden het inderdaad leuk. Is wel maar het is de, ook de definitieve tropbraak van die kunstvorm, ik worden dan. Ja, misschien hier in het noorden misschien dat het wel nu meer zichtbaar is en dat je inderdaad kan spreken van de soort van doorbraak. Maar ja, wereldwijd gezien is de scene al lang veel verder. En inderdaad, het heeft natuurlijk ook een tweede functie. Het heeft natuurlijk ook te maken met dat je wijken en gebieden, zeg maar, hoe noem je dat? Vernieuwen wil ik niet zeggen, maar opflirt, zeg maar. Het is een soort wijkvernieuwing waar je mee bezig bent. Ik wijn jou en ik vind het echt fantastisch. Ik vind dat net Ja. dat alle morgentekening bij hem, wij komen 4 JMG is, maar wat er in jou te vinden is op sommige Ja, het grootste gebouwen, deel. vind ik Ja. echt fantastisch. Maar net alleen in het centrum, daar hebben we een hele mooie, met het Egon-gebouw, vind ik erg mooi. Ja, klopt. Ja. De harmonie. Die ook inderdaad. Ja, Het Fries fantastisch. Museum bijvoorbeeld Ja, ja. inderdaad. En zo nog wat. De meeste grote, zeg maar, die komen wel bij ons vandaan. Je ziet het effect ook direct. En je merkt ook dat in bijvoorbeeld de aandachtswijken, waar gewoon heel veel beton is, dat zo'n kunstwerk heel veel doet voor zo'n wijk. Plus dat het natuurlijk ook, en daar zit natuurlijk mijn jongerenwerk, sociale achtergrond ook in. Weet je wel. Ik vind het ook belangrijk dat mensen dan weer trots worden op zo'n wijk door middel van onder bijvoorbeeld zo'n kunstwerk. De mensen zeggen, oh, dit is wel echt te gek. Dat mensen ook met trots praten over het feit dat ze 1, 2 of meer kunstwerken in zo'n wijk hebben. Dat vind ik echt, dat is super. Komt er nog mooi bij? Ik zeg nog maar even als inwoners van jou. Komt er nog mooi bij? Ja, zeker. Ja, niet meer in de snelheid zoals we het de afgelopen 3 jaar gedaan hebben. Nee, wat gewoon rap, hè? Ja, het ging heel hard inderdaad. Ja, het is ook Welke festival komt dat nou weer om? we zijn bezig met een festival voor volgend jaar. Maar waar dat is en met hoeveel mensen, daar kan ik nog niet zoveel over zeggen. Maar dit jaar gaan we er sowieso nog 3 gaan we sowieso nog doen. Okay. Ja, komende maand al. Ja. Ja. We geven naar muziek. Nathaniel Radcliffe. Hij had dit... Radcliffe, ja. Hoe kom ik bij Radcliffe? Nou, Van Daniel, denk ik. ja, dat denk ik, ja. Ja, ik zeg juist maar bij. Harry Potter. 50 plus en te volle whisky. En dan begin je op een gegeven moment erin om te bazen. Dus ik kom hier heel gauw stil. Noem maar onvredig terug mijn gast. Die wordt Peter Reen. I need never get old. Can we be there? Oh, just think of the time. Art and love so strange. Nathaniel Radcliffe. Ik kwam op Radcliffe, maar dan verwar ik het weer met wat Oost. The Nights. En The Night Suite trouwens. Fantastische muziek. Wat een song en wat een strottek trouwens. I need never get old. Ja, dit is lekker, hè? Ja, ik vind het te gek. Gewoon, Ja. ja. We kijken even hoe volle er in dit genre om kwaliteit net naar Nederland komt regelmatig maar live optredens. Dus dat was ik eens gewoon dit soort concerten, toch? Ja, zeker. Ja. Ja, met plezier ook. Ja, ik kan me voorstellen. Ja. Echte liefhebber. Ja, maar dat is het ook. Het hoort ook een beetje. Het is een soort beroepsdeformatie was het. Denk ik ook dat je naar een concert gaat, maar naar de beroepsdeformatie sluipt er dan in dat je minder gaat, omdat je precies ziet hoe een show werkt of hoe een festival werkt. En dan denk je, maar waarom houdt die backdrop nou even niet recht, jongens? Of maar dat geluidssetje daar is veel te klein voor deze grote tent. Daar moet je op een gegeven moment overheen stappen en dan denk je, oké, weet je, we gaan gewoon genieten van de muziek, zeg maar.
En als ik met mijn vriendin ga ook, die probeert dat altijd zoveel mogelijk te zeggen van... nee, daar heeft niet op de... Gewoon alleen muziek luisteren. Vanavond gaan we het niet over... Ja, gewoon we gaan alleen muziek luisteren, ja. Dat noem je beroepsdeformatie, maar echt wel een prettige in ieder geval. De kapstok weer een beetje die directeurschap van Friesland Pop, organisatie hier in Friesland, zit ik er maar even bij, die zich vooral dwaande hoort met de ontwikkeling van talenten en denk ik een beetje het hele optreedcircuit, het livecircuit. Ja, misschien wel om het reanimeren is. Waar staan we eigenlijk in Friesland van een gevoel? Nou, ik denk dat we wel weer moeten gaan opbouwen op dit moment inderdaad. Een hoop kapot maken, hè? Ja, kapot maken. Nou ja, door de pandemie bedoel ik, hè? Ja, dat heeft wel een hoop... ik wil niet zeggen dat het ingestort is, maar je merkt wel dat heel veel plekken waar vooral beginnende bands, of bands zeg maar, in die tweede fase van dat je al wat optredens gedaan hebt en daarna denkt, oké, en nu moeten we voor iets meer mensen spelen. Dat soort cafés of podiumcafés en zo. En vooral in de kleinere dorpen of in de kleinere steden. Ja, dat soort cafés hebben natuurlijk ook een hele dikke tik gehad van de pandemie. En die zijn nu zelf ook weer aan het opbouwen. Om te kijken in een fase van... We moeten er eerst maar eens voor zorgen dat onze eigen toko weer gaat draaien. En daarna gaan we wel eens nadenken over dat we dan weer eens een beentje hebben op donderdag, vrijdag of zaterdagavond. En dat staat dus nog allemaal stil. Ja. En dat merk je wel dat wel zijn weerslag heeft op de muziekscene en eigenlijk ook op talentontwikkeling in de breedte. Ja. Is dat de reden? Was dat best vregen of was zelfs kreun? Of hoe werkt dat? Nee, ik heb wel zelf geschreven. Ja. Ik moest gewoon een sollicitatiebrief schrijven. In het verleden heb ik, zeg ik altijd, ik heb altijd wel iets gevonden van hoe het ging af en toe en hoe dingen liepen. Ja, en dan als je dan de kans hebt om dan te solliciteren, dan vind ik ook dat je dan dat ook moet gaan doen. En dat je dan ook step up to the plate, zoals ze dat zo mooi zeggen in Amerika inderdaad. Ja. Een beetje het speerpunt, het platteland erbij beloeken en dat livecircuit herstellen, om het zo maar eens, het is wat zwart-wit, ja, maar is dat een prioriteit als Ja, onder andere inderdaad. Wel meer inderdaad de provincie in, naar de kleinere kernen inderdaad, en met name ervoor zorgen dat er meer plekken komen om op te treden en dat in samenwerking met al die jongerencentra, de cafés, maar ook gewoon zelf dingen initiëren waar opgetreden kan worden. Ja, dat is wel een speerpunt, denk ik inderdaad. Ja, correct, ja. Nou, het betrekt onderwijs, dus er is natuurlijk nog net een zinnig wordt van te zien hoe 4 sterren in best en dat soort dingen. Nee, ik ben net volgens mij 8 weken aan de slag, waarvan 1 weekje vakantie tussendoor. Ik kon ook direct aan de bak. Ik moest weer vol in de projectplannen en de beleidsstukken schrijven voor 23 en 24. Ja. Dus dat is wat ik eerst heb moeten doen. Je moet natuurlijk een beetje inlezen. Dus 1 oktober dan moeten alle plannen ingeleverd zijn en de beleidsstukken. Dus ik ben daar nog wel even mee bezig. En daarna kom je in de fase van oké, dit hebben we opgeschreven en dit willen we gaan doen. En dit vinden de overheden dit ook dat we dit moeten doen, de fondsen en zo. Hoe gaan we dat met z'n allen uitvoeren? En waar gaan we dan naartoe? Ben je daar intussen een beetje in thuis? Want het communiceren met overheden, ja, het is nooit... dat is een vak apart. Ja, dat klopt. En, subsidieaanvragen, nou, zij het zelf wel in beleidsplannen, meer jaren, weet ik wat. Ja, sorry, ik ben programmamaker. Dus, ja, het is een... Het is een noodzakelijk kwaad, zullen we maar zeggen. Ik weet dat ik er redelijk goed in ben, zeg maar. Had je er geduld voor? Ja, je moet op een gegeven moment in een soort in een zone, zeg maar, in een soort mindset komen en dan gaat het heel goed. Toevallig moet ik vanmiddag ook een projectplan en een begroting en alles wat erbij hoort inleveren. Maar die deadline was heel krap, dus ik heb gistermiddag, op zondagmiddag, nog dat stuk zitten schrijven. En op een gegeven moment denk ik van oké, ik ga er nu voor zitten. En dan merk je ook gewoon dat je er helemaal in gaat. Ja, en dan heb ik zo'n stuk er ook wel in een uur 4, 5 wel doorheen. Met dan 's avonds nog de puntjes op de i en de begroting. Maar dan is hij ook wel klaar. En dan merk je dus van oké, dat je dat vaker hebt gedaan. En dat je wel weet wat je moet schrijven, wat men wil lezen en hoe het geschreven moet worden ook vooral. Ja. Maar om nou te zeggen dat ik denk van... ik word ook wel eens gevraagd of ik dat voor anderen wil doen. Zeg maar voor andere organisaties. Ja, dan zou ik dus 36 uur per week projectplannen moeten schrijven. En daar moet ik dan weer niet aan denken. Nee. We kennen ook al redelijk, maar net heel goed. Maar voor mij bent u daar net het type van dat fulltime... Nee, daar zou ik heel ongelukkig van worden. Ja. Ik doe het om
dingen te kunnen bewerkstelligen waar ik zelf heel veel energie uit haal. En Had je dat het is... gevoel, toch even. Had je het gevoel dat we het plan echt lezen worden? Echt serieus lezen worden? ja, zeker. Of is ja. het toch een beetje voor de vorm? Nee, het wordt wel echt serieus gelezen. Ja, want je dient het plan natuurlijk wel in om subsidiegeld, subsidiebijdragen toegekend te krijgen uiteindelijk. En dat is vaak wel overheidsgeld. Dus dat wordt zeker wel serieus gelezen. Ik vind ook dat er serieus omgegaan moet worden met het distribueren van overheidsgeld naar organisaties. En dat ze dat zeker met bijvoorbeeld onafhankelijke beoordelingscommissies moeten doen. Ja, het is niet alsof het geld tegen de muren opklotst. Nee. Nee, want dat moet ik die vragen. Friesland Pop is een sympathieke organisatie. Hè, met een hartstikke goed idee. Maar ze Dank je. is jouw kanaal die vakganger geweldig opbouwt met alle Zeker. vrijwilligers. Ja, absoluut. En mooi dat ze het ik trots is. Ja. Dus, maar wat kiest met zo'n organisatie? Want het had de lijst die en ik moeilijk hoor, met subsidie. Ja. Sterker, het hele voortbestaan van Friesland Pop stified. Ja. Moest ophoren. Nou, bij de helft waren wij besteedt het nou weer. Ja. Nog. Kist hij wat mij? Kist wat uitrollen? Of is het... Wat had je Ik weet niet of bij de Helsdeur, ja, uiteindelijk wel. Dat is de ook organisatie die met de rechts in de moord onsteert. Ja, het is uiteindelijk is die bijdrage voor Friesland Pop is uiteindelijk wel via de staten natuurlijk, de gedeputeerde staten, zo moet ik het even zeggen, gekomen. En dat is wel met een overtuigende meerderheid is dat wel aangenomen. Dus het belang van de organisatie is wel bekend volgens mij bij de provincie. Maar als toen zijn plan is te schreeuwen, kan ik me voorstellen, nou jongens, misschien net letterlijk, maar dit doet toch een beetje om op lange termijn dingen te ontwikkelen. Ja, dat is het. Het plan. Ook hier bij het knokkenmars van die voortbesteden, dat lijkt me ingewikkeld. Ja, dat is inderdaad als je zeg maar een soort van het geheig in je nek hebt, gevoelsmatig van maar een financiële soort van achterstand. Dat is inderdaad wel vervelend. Maar dat is ook waarom ik nu al die plannen schrijf, om ervoor te zorgen dat er niet meer is. Zodat we met rust in de organisatie krijgen. En dat we dan vanuit die rust even goed kunnen nadenken over oké, maar wie zijn we nou? Wat doen we? Wat willen we uitrollen? Wat willen we komend jaar doen? Wat willen we over 2 jaar doen? Maar ook met name van, maar wat gaan we over die 2 jaar heen? Wat gaan we dan over 3, 4, 5 jaar doen? Dus uiteindelijk, waar wil je naartoe met de organisatie? En ik denk dat dat wel nu belangrijk is om dat te doen. En dus daar valt zeker genoeg te doen uiteindelijk. Ik denk wel, en dat is in die plannen ook... heb ik dat ook wel opgeschreven van wat we ambiëren en wat we willen doen. Ja. En ook, dat is ook financiële zekerheid uiteindelijk. Ja. Maar ik vind ook dat je niet kan verwachten dat je volledig gesubsidieerd wordt door een provincie. Ik bedoel, volledige subsidiëring maakt ook wat lui, denk ik. Dus het is ook goed om een gezonde... Ja, zoals het zo mooi heet, financieringsmix te hebben. Ja, dus dat je ook vanuit een andere partij... Komen die yield opleveren. Ja, bijvoorbeeld inderdaad. Maar ook dat je gewoon goed gaat kijken van... oké, maar wat doen we nou eigenlijk? En waar kunnen we dan mee in contact? En kunnen we inderdaad met sponsoring bijvoorbeeld... of dat mensen dingen om niet... dat we dat soort afspraken gaan maken. En dan niet een afspraak voor 1 keer... maar een afspraak voor meerdere jaren. Want dat is ook waar je volgens mij meer mee opschiet. Ja. In de hoop dat de talenten beter terugstromen natuurlijk. Ja, dat is denk ik het belangrijkste. Dat je net als voor de pandemie een gezond popklimaat hebt in deze provincie. En dat is natuurlijk wel een beetje verwilderd, denk ik, in de afgelopen paar jaar. Ja, want Zakkersong is het op de stuit net meer. Hè? Dit is Ja, en toch merk je dat... heel veel bands echt wel door zijn gegaan. En thuis liedjes zijn geschreven of in de eigen oefenruimte dingen zijn gaan doen. En dat er veel meer mensen ook zijn gaan produceren. Dus de opnametechniek zijn gaan ontdekken. En je merkt dat hiphop veel meer aan het opkomen is. Uiteindelijk is dat toch iets wat ook veel meer in een zolderkamer gebeurt, merken we. En dat is sneller te regelen dan wanneer je met een band, met een basgitaar, een gitaar, een drumstel, misschien toetsen en zang bij je moeder op zolder helemaal gaat installeren. Dat is wat lastiger. Maar die ambities liggen dus redelijk richting podia te creëren voor die bands en voor die poppers. Ook inderdaad, want
acts of artiesten of muzikanten leren het meeste van optreden. Dat is die eerste aanraking met... Oké, dit is wat muziek met anderen doet. En daar krijg je de grootste kick van. Maar daar leer je ook het meeste van. En dat kan doordat we zeg maar optredens faciliteren... in samenwerking met bijvoorbeeld cafés... of in samenwerking met podia. Maar we doen natuurlijk ook gewoon contests. De Kleine Prijs van Friesland is daar het bekendste voorbeeld van. En daar hebben ze vorig jaar al bootcamps aangekoppeld. Dus dat degenen die doorstromen naar de finale... dat die dan ook vanuit coaching, vanuit workshops... echt voorbereid worden op die finale. Zodat ze zich daar op best mogelijke manier kunnen presenteren. Dus dan koppel je eigenlijk ook alweer coaching aan... wat gewoon een contest is. Nou, en als je daarna wint, dan heb je daarna ook nog eens een keer prijsgeld... plus daarna nog eens een keer een heel groot coachingstraject. De winnaar van de Kleine Prijs doet over het algemeen gewoon mee aan Hitte Noord. En dat is het noordelijke traject. Ja, dus dat is een begeleidingstraject. Ja, met uiteindelijk een optreden op Eurosonic Noorderslag. Ja. Dus ja, dan kan je als band kun je dan ontzettend veel stappen maken. En wat borrel je, hè? Creatief. Ja. Nou ja, ik denk dat het nu wel borrelt. Van de Asterix-oprichters. Wat zei je? Dus is de hartst bij Asterix zitten. Ja, zeker. Maar dat soort onderop, hoe zou ik het zeggen, groepen binnen het is misschien het eerst begonnen als een officiële organisatie, maar als een soort creatieve bubbel. Die kunnen we ook wel broeken, hè, vind ik. Ja, er mag wel weer wat geschopt worden, denk ik inderdaad. Ja. Maar met Asterix hebben we altijd gezegd van als de noodzaak er niet meer is, zeg maar. Wij vonden altijd dat er een noodzaak was voor de oprichting van het podium. Omdat er bij de podia in de provincie of in de stad dat soort acts, zeg maar, de wat meer experimentele, independent acts en ook de wat spannendere Europese acts, dat daar weinig ruimte voor was bij de podia. En dat had natuurlijk ook te maken met het klimaat toen en hoe de maatschappij erbij lag, dat zeg maar dat soort spannende dingen misschien minder ruimte voor was. Wij vonden dat wel noodzakelijk was. Zeker met 2 opleidingen in de stad. Vonden we dat het ook een soort voorbeeldfunctie zou kunnen hebben. En we hebben altijd er een soort van eis van gemaakt dat er altijd minimaal 1 lokale band in het voorprogramma moest staan. Ook weer om die podiumervaring op te doen. Maar als dat al gefaciliteerd wordt, dan zou je met Asterix in dit geval dus zeg maar of moeten gaan schuiven of moeten zeggen, nou jongens, hetgeen waar we weet ik hoeveel jaar tegen aangeschopt hebben wat noodzakelijk is in een stad, als dat er nu is, dan moeten we misschien iets anders. Moet je dan iets? Ja, dan moet je iets anders gaan doen. Ja. Uiteindelijk. De organisatie is, wat mij betreft, dan ondergeschikt aan het doel wat je voor ogen hebt. Ja. En we merken dus dat nu wel veel meer gebeurt. Dat er veel meer spannende programmering is in de stad. En toch hoop ik dat er uit de jonge generatie. Ja, tuurlijk. En dan net letterlijk Asterix, maar zij iets komt als van er gebeurt iets. Ja, maar dat heb je wel. Hè. Je hebt natuurlijk Clubhuis, zeg maar, wat bij Welcome to the Village hoort. Daar zijn ze heel erg toffe dingen aan het doen. En je hebt een broeikas bijvoorbeeld. Dat zit veel meer in de performance, in de podiumprestatie en zo. En daar doen ze ook helemaal te gekke dingen. En dat is ook allemaal heel spannend wat ze daar aan het doen zijn. Dus het is er wel, alleen het is misschien minder gericht op muziek puur zang. Het zit veel meer in die interdisciplinaire dingen. Dus veel meer in de podiumkunsten. En blijkbaar is daar dus nu heel veel behoefte aan zeg maar jonge mensen die het een beetje onderuit schoppen en zeggen van nou, dat kan allemaal wel anders of dat kan allemaal wel beter. Ja, maar het zal in de muziek, het is een soort conjunctuurbeweging, hè. Dus misschien gaat het nu wel heel goed in de muziek. En denken we allemaal, nou, we hebben het hartstikke goed voor elkaar, jongens. En over 3 jaar dondert de hele band er weer in. En dan komt er weer een groep die zegt van, ja, hallo. Laten we de wedstrijd loskopen. Ja, dat hou je toch. Ja, the circle of life. Goed, joh. Ja. Nog 1 plaat again. Laten we voortbrengen. Gloria Jones en Tainted Love. Ja, ik ben een groot liefhebber van soulmuziek. Maar ook van dit soort dingen. Want Tainted Love kent iedereen natuurlijk van Mark Almond. Elke keer als ik dit nummer ergens laat horen of het staat in een playlist, dan denk ik, oh, nou, dit is een goede cover. En dan dat ik moet gaan uitleggen. Nee, die van Mark Almond is de cover, jongens. Maar het is echt zoiets van dit nummer.
Ik vind het in deze versie, misschien vloek in de kerk, maar ik vind dit een betere versie. Ook omdat het de originele versie is. Marco Almond heeft een prachtige versie gemaakt hoor. Maar ik vind het ook heel leuk om dat soort dingen op te zoeken. En dat is ook vind ik het, en dan komen we weer terug bij de hiphop. Bij hiphop wordt natuurlijk ontzettend veel gesampled. Ook dat vind ik heel leuk om uit te zoeken. Van welke samples gebruiken ze nu en uit welke nummers komt dat? En dan verbaas je je regelmatig over hoeveel oude 70s nummers, hoeveel soul nummers en dat soort dingen erin verwerkt zitten. En dan is het echt maar een bepaald sampletje, weet je wel. Bijvoorbeeld, wat is dat? Woman to Woman van Joe Cocker. Nou, dat kwam ik laatst achter. Dat zit in California Love van Tupac. Ja, als je hem opzet, dan hoor je gewoon dat hele pianorieltje. En als je dat opzet, dan zie je op een feestje of je zegt van, dit is een tof nummer. En dan gaan mensen automatisch dus California Love van Tupac, zeg maar, meezingen. Terwijl dan in één keer Joe Cocker begint te zingen. Dus dat vind ik wel heel leuk. En dit is ook weer zo'n goed voorbeeld van. Ja. Dank u wel. Alsjeblieft.